Anton van Merode, voorzitter van Stichting IJsendijken Bevrijd. Anton, de festiviteiten zijn nu een aantal uren bezig. Je moet een tevreden gevoel hebben, denk ik. Ja, ik kreeg heel veel leuke reacties en het overstijgt eigenlijk de reacties van 2019 en dus dat geeft me een heel goed gevoel. Want we zijn er toch al een kleine 2 jaar mee bezig. En dus daar zijn we daar heel blij mee. Ja. Ik kan me niet aan de indruk onttrekken dat je hier al een hele lange tijd mee bezig bent om dit allemaal te organiseren. Ja, dat klopt. Als je een feestje wil geven, dan moet je eerst geld hebben. Dus dat is een lang en moeizaam traject geweest, maar dat is wel gelukt nu. En dan moet je organiseren. Dus mensen bij elkaar verzamelen. En we hadden een specialiteit van mensen kunnen verzamelen in de stichting. En dat heeft goed gewerkt en dat heeft eigenlijk dit resultaat gebracht. Want enorm veel, we zitten rond de 45 vrijwilligers, denk ik, 50 vrijwilligers ongeveer. Ja. Dus, ja. Heel veel vrijwilligers, maar ook heel veel verschillende soorten activiteiten. Ja, in 2019 hadden we een hoogtepunt met Richard Brooks. Dat was een echte veteraan en die was hier ook geweest. En die mensen zijn nu allemaal gestorven. En dan moet je toch iets anders uit de kast halen om echt te herdenken. Maar we moeten ook doorgeven. Dus we dachten, voor dit te organiseren moeten we ook een educatieproject opzetten. En dat hebben we gedaan. En dat is gelukt. Dat kost allemaal geld. Maar dat is eigenlijk door heel veel hulp. We hebben ook een werkgroep opgericht samen met de gemeente Sluis. En dat is Zeeuws-Vlaanderen geworden, van Sluis tot aan Axel, zeg maar. En dat heeft een goed resultaat opgebracht. En bij educatie dan denk ik ook aan de basisscholen, de middelbare school waarschijnlijk. Vanmorgen was er ook al een hele mooie rol voor de kinderen van de basisschool die gedichten voorlazen. Ja. Hoe moet ik het verder zien? Dus stopt het vandaag? Of? Nee, het educatieprogramma dat start eigenlijk pas. We gaan 90 groepen, 7 en 8 van alle basisscholen van Zeeuws-Vlaanderen bezoeken. Dat wordt ook door een professioneel bedrijf gedaan. We hebben in eigen beheer een boekje gemaakt en dat boekje blijft op de scholen. De slag van de Schelde, maar ook de historie daarvan, 1939 beginnen we dan. En dat boekje blijft op de school en dat blijft dus zijn waarde houden. En dat vinden we belangrijk. Het is belangrijk om te blijven doorgeven wat er allemaal gebeurd is en wat er in de toekomst niet meer moet gebeuren. Ja, wij vinden het belangrijk om een kind als vriend meedenkend te vinden als een tegenstrijdige gedachte. En dat is eigenlijk het belangrijkste. We willen niet horen dat een kind zegt we hebben nog nooit van de Holocaust gehoord of we miskennen dat. Dat willen we niet. Nee. Educatie belangrijk. Vandaag staat in het teken van herdenken vanochtend en vanmiddag vooral vieren. Mooie demonstraties, heel gevarieerd. Het leger is er, reenactment, muziek. Als ik je een voorbeeld mag geven, we verzorgen een lunch voor 440 man. Dan hebben we een geweldige crew. Bijvoorbeeld, als ik Clint Kruijn mag noemen, Nick Verbeek en al de medewerkers die dat doen. Dat is gewoon fantastisch. Dus daar zijn we heel blij mee. We vinden dat de mensen die werken, moeten ook goed van eten en drinken worden voorzien. En dat is geweldig gelukt. Ja. Ja. Anton, bedankt voor dit gesprek. Van deze tank? Het is een Churchill tank. Ah. Wat voor functie heeft hij eigenlijk? Dit was een vlammenwerpertank. Ja. En die werd ingezet om allerlei linies, bunkers, dingen aan te vallen. En dan, meestal als ze aankwamen gaven ze zich al over, want ja, vlammenwerper in de oren krijgen is niet leuk. Dus dat was de functie van deze.
zuster. Oh, sorry. Oh, maar ze worden naar tegen houden. Wacht dan, Zuster Maria Verbeem, wat heeft een non te maken met de oorlog in IJsendijke? Ria van Gelder is voor deze gelegenheid in de huid van zuster Maria Verbeem gekropen. Zuster, vertel eens, wat heb jij te maken met de oorlog in IJsendijke? Nou, ik ben van de zusters Franciscanessen van Dongen. Daar heb ik mijn hoofdakte gehaald als onderwijzeres. En toen ben ik voor de Tweede Wereldoorlog ben ik al naar IJsendijke gekomen om hier les te geven. Dus ik gaf op de Rooms-Katholieke Meisjesschool gaf ik les aan groep 6. Tenminste klas 6, wat nu groep 8 is. En toen brak de Tweede Wereldoorlog uit. En toen heb ik vanaf de eerste dag een dagboek bijgehouden. In kleine schriftjes. En die zijn helemaal nat geworden, maar ook weer bij de kachel gedroogd. En uit dat schrift, daar heb ik heel veel verhalen te vertellen. 80 jaar bevrijding IJsendijke. Daar ben ik mee bezig, al de hele dag. En het bijzondere is dat ik ook mensen heb ontmoet vandaag die gewoon zelf nog bij die zusters op school hebben gezeten. En dat is wel heel bijzonder. En dan krijg je de verhalen uit de eerste hand. Dat is prachtig. Museum Het Bolwerk, gewijd aan de Staats-Spaanse linies. Ik sta hier naast Monique. Monique, wat heeft Museum Het Bolwerk nou te maken met 80 jaar bevrijding? Nou, het is natuurlijk zo, wij beginnen bij de 80-jarige oorlog, maar we eindigen bij de Tweede Wereldoorlog. En in het museum hebben we natuurlijk die mooie maquetten staan van de ontploffing van de boerderij van Van Dobbelaren. Dus wat dat betreft past het ook in ons museum. En we dragen het een warm hart toe. Het verhaal van Switchback, we hebben daar een heel mooi boek van gemaakt. Eigenlijk van hoe het ooit begon aan het Leopoldkanaal tot aan Knokken. Ja, vonden we gewoon heel belangrijk om te laten weten aan iedereen. Dus de Tweede Wereldoorlog speelt ook in het museum een rol. En vandaar jullie aanwezigheid op deze prachtige herdenking. Dat is wel zeker. Als je bij ons op de Lego-zolder kijkt, dan zie je ook dat we maquettes hebben. Dioramas gemaakt van Lego-steentjes. Maar dan zie je ook dat het eindigt bij de Tweede Wereldoorlog. De bunkers van de Tweede Wereldoorlog. Ja. Dus vandaar. Dus aandacht voor de Tweede Wereldoorlog, ook in een museum dat gewijd is aan de 80-jarige oorlog. Inderdaad. Monique, bedankt. Dankjewel. Ik sta hier naast Mario van Oorlogsmuseum Gdynia. Spreek ik het goed uit, Mario? Nee, dat spreek je goed uit, toch? Ja, mijn Pools is namelijk niet... Maar datzelfde bij mij, dat is ook niet zo goed, hoor. Dat is ook een moeilijke taal. En het Oorlogsmuseum Gdynia uit Axel staat hier met materiaal. En jullie doen ook een stukje reenactment, begreep ik? Ja, we gaan nu een klein stukje reenactment even doen. Ja, dat klopt. Even laten zien wat of het eigenlijk klinkt en wat of het eigenlijk doet voor toen. Handen hoog! Handen hoog! Hallo! Handen hoog! Achter je laag! Ik sta hier naast de hopman van de Sint Paulus troep uit IJsendijke. Marco, jullie hebben een tokkelbaan gemaakt. Ja. Vertel eens, waarom hier nu op dit moment een tokkelbaan? Nou, dat is eigenlijk zo gekomen. 80 jaar bevrijd vandaag natuurlijk. En de oudere personen, kinderen, die kunnen vanaf de kerktoren natuurlijk tokkelen. Ja, dat is voor de kleinere kinderen een beetje gevaarlijk, kan niet. Dus ja, daarom doen wij het programma voor de jeugd. En kijk, ze hartstikke druk, ze vinden het hartstikke leuk. Dat is inderdaad fantastisch. Heeft Scouting IJsendijke nog iets speciaals met
80 jaar bevrijding? Nou, gewoon de samenwerking met het comité en het kunnen bieden voor de kinderen van het dorp. Dan hebben die ook wat. Iedereen draagt zijn steentje bij. Nou, dat is fantastisch. Dat is meer scherp, toch wel? Allee. Dat zal maar niet beschaamd zijn. Ja, niet hè? Goed zo. Blijf zitten. Zet het aan. Maar helemaal, gewoon helemaal. Oh, jullie, nee. Terrasje. 1910. Ben je volgende week jarig? Behandeld. Ja, dat is net. Nederlandse leger en onze naam is overal bekend. Zo de jut, we dragen een jas met goud gehelmde knopen. De pikhouweel is ons niet onbekend. Dat is de roem van Elfmine. Dat is de roem van Elfmine. Zo de jut. Op het regiment! Ik kan alleen.